Hallo? Hij zo die binnen houden. Hey Eefje. Rijntje. En daar hangt Sabine. Hallo? Kom maar, Eefje. Net weg is nog, hè? Hierheen. Snel. Wat is leuk. Nee, maar ik moet ook. Zijn moeder zo dachter. Ja, Ze wil wat met hem maar. Wat is dat? Wow. Kom stik even zien. Zeg eens. Uniek. Uniek. Wow. In het Fries staat het erbij. Echt? Wat leuk. In het Fries en in het Engels. On Yvonne en het hele team. Hier binnen wat mooie boeken om de koninginnen te vieren bij Yvonne. Laat me weten als ze aankomen. Ze hier een lange waai om te reizigen. Echt vet leuk. To Yvonne and all the team. Here are some books to celebrate the Queen staying with you. Let me know when they arrive. They had a long way to travel. Love, Betty.
Even helpt hij wel. Ja, even helpen. Wauw. Oh, sorry. Even jaloers. Ja, is dat ik? Vet leuk. Net maar die foto of zo erop. Nee. Zit dit nog dan? Ja, sorry, ik ben het wel hard weg. Give her to me, please. Oh, braaf. Even vermaak het dan wel. Queen Unique Soul. Even. Ik vind het wel een super leuk idee. Ja, ze zijn echt mooi. Waarom in die t-shirt? Ik nou net weer zo. Ja. After party. Van slingers. Ja, die vind ik leuk. Where are my pellets? Ik ben exhausted. Ja. Dat is ik leuk. Should dan ik zo blij. Het Rijn er nog hinderen. Misschien zit Ja. ze dan met Rijn heen gaat. Even kom ik erbij steken. Dat vind ik leuk. Dan zijn we dan. Is het leuk? Ze vindt het wel gezellig. Dus heb ik een film. Zal ik nou weer eerder dan?
wil je heel erg bedanken. Ik vind het echt een super leuk cadeautje. Uniek vind ik heel leuk. Ja, even ik. En vooral the letter in Frisian language. Now I have to speak English also, of course. So thank you for this nice present. I'm really happy with it. Thank you. Boring. Aandacht is leuker. Koppel.